today we're playing dodgeball with the bottle. Okay, I'm on. I'm really good at it, but I don't know how it's going. Nee, wacht, moet je zwaar gooien. Goed, dodgy, je altijd voor mij. Het is dodgeball. Ons moet hier zo staan. En dan zie je voor net. Daar zo. Okay, we're gonna put you guys on someone else. I don't know me. Iso. Okay, jullie kom. Hoi! I had her on the ankles. Mis. Dat was mis. Dat was niet mis. Nee. Dat was. Nee. Dat is een lekker gehad. Guys, they're all fighting who's gonna be on and who's not on. I would got you. Thanks, I can catch you. Dat vroeg ik wat. Nee. Ah. Je gooit daar. Je gooit daar. Dit is de eerste niet. Kijk, Glenn. Ga lijken.